Goeie, we binnen hier in Kolm. We hebben goed gebruikt zoals bij elke eindejaarsmarathon van Paradise Wem bij RTV NOF een oliebollenpakket uit te reiken gaan. En ja, de eerste pakket wat we uitreiken gaan is hier in Kolm onder de hammeren bij de familie Bange. Ze weet nog van niks, het is nog een hele grote verrassing. Dus we rennen staan gewoon die kant uit en dan zien we zien hoe ze reageren op het moment dat we ombellen. Een hele goede middag. Het is VNOF en Paradise FM bij de marathon. We gaan een prachtig mooi oliebollenpakket voor jou. Dat is geweldig. Zou je misschien wel even van mij oppakken willen? Want dat is natuurlijk hartstikke zwaar. Ja, dank u wel. Heb je enig idee wat deze waar komt? Nee, helemaal niet. Nou, ik ben heel eerlijk en dan maak ik even spiek op mijn papieren. Die komt van Matthijs, Amarens, Arjen en dan ik. Geweldig. Dat ben erbij. Ja. Ben je erbij toevallig ik thuis of niet? Nee, die waren je verderop. Want ik heb begrepen dat Jim verhuizen bent dit hier. Het had wel best wel een hectische hier geweest. Heel hectisch. Ja, we waren je correct sinds juli. En om dat te vieren, dus hadden bij zei van nou, wil je hem jou als ouders toch graag even een oliepakket aanbieden. Ik ben sprakeloos. Ik vind het geweldig. Nou, een mooie reactie krijgen we dan net. Ha, mevrouw is helemaal sprakeloos, dus het pakket komt helemaal goed te plak. En ik denk zeker dat ze er heel goed van genieten kan samen met de band. Want die worden aan, denk ik, voor dadelijk even opbellen van bakje koffie, of net? Maar stel op rekenen. Ja, dat doen we al. Wil je nog een keer nomineren voor een oliebollenpakket? Dan kan dat natuurlijk. Stuur een e-mailtje naar oliebal@rtvnof.nl en daar trek even een motivatie bij. Waarom? Want dat vinden we natuurlijk ook wel eens keerig om te weten. En waar weten wij dan? Ik ben over de door met een overheerlijk oliebollenpakket van onze warme bakker Eddie de Jong uit de Westerheen.